Hippie mafketel. Mifika? Wat voor ding? Ik denk erop. Ik ga nog te maken. Ik ben nu vooral bezig met mijn familie, zeg maar. Mijn vrouw, mijn band. Om daar zo volle mogelijke leuke dingen te doen. Zo lang mogelijk. En dat los van mijn ziekte natuurlijk. En van het vierten van dingen nou echt wel omheen komt, zeg maar. Dat vind ik heel vervelend. Dat ik dingen... dit is echt niet goed, want ik... dit is echt... dit is eigenlijk precies zo wat het is. Dat ik net met dingen onthoud of beschouwen kan. En dat vind ik heel slim, want in je vak heb ik altijd... je moet het deel zetten zodat het is. En nou, dat vind ik leuk. Hoe is het om die zelfs te verliezen? Die ideeën, gedachten en gevoelens kwijt te raken? Het binnen haast onmogelijke vragen om hoe na te denken. Maar van mijn collega, presentator Dirk Baron, zo'n 30 jaar oud, is het de hudde werkelijkheid. Goejoen en welkom bij Joert. De producenten van de film De Hel van 63 was je meesken die het op de verkeerssite Als journalist in het en ziel wie je dit zien verhaalt. Maar trots de dementie kan Dirk zijn werk net langer dwaan en aan het begin van de simmer nam hij afscheid van de omroep. Nou, Dirk, jongen. Krijgen we nou? Hoe is het? Redelijk. Oké. Wat fijn dat je er man. Mag ik binnenkomen? Zeker, maar ik moet Hartstikke even... kom in. Ja, oké. Kom in. Helemaal goed. Heel goed. Volg mij maar. Anders zit ik de visite eerst. Dag Dieke, hè? Dit mag Dieke wezen. Ja. En we hebben de band. Jongens, Ja, en, Nou, dit is Jesse en dit is Isa. hallo. Hallo. Zeg je dan? Hoe viel je het, Dirk? heel bijzonder. En waarom? Nou, dat ik ken het zo volle mensen, jongens. Mijn camera's, er komt een keer vliegen. Ik zit nog broodjes eten en ik kom zo een keer over de drempel. Ja. Nou wist je hier. Ja. Ik ben dus de meeste interviews, dus dat zal nou ik zo weer. Ja. Denk ik. Ja, ongeveer. Heb ik gehoord, ja. Maar voor mij is het ook heel bijzonder, want wij zijn natuurlijk ook een soort van collega's altijd in de vest. Ja, En nu zitten we weer op een hele andere manier. precies. Want als ik naar die show, dan zag ik gewoon een zoene kerel. Ja, klopt. Ja, dat kijk ik, ja. Dus nou en dan, als ik goed bij ben, maar dan kist het misschien net in je of Shen, of... Ik zag niks van daar. Nee, dat is ook mijn, dat is ook wel zo'n handicap. Dat mensen denken van, het komt wel eens voor dat mensen naar oren van iets of zo. Dan heb ik je ontmoet of zo. En die komen vaak dan bij mijn vrouw, Dieke. En het liep het inderdaad dat ik gewoon heel compleet alles mij meidje en zo. En mensen weten net wat erachter nogal hier zit. In hoeverre heeft Dirk zelf in de gaten wat hem overkomt? Hij beseft dat er van alles met hem gebeurt. Maar inzicht in wat er dan niet goed gaat, dat heeft hij niet. Dus dat is natuurlijk een hele lastige situatie. Hij beseft dat hij ziek is. Hij weet ook dat hij ziek is. Hij beseft ook heel goed dat hij op heel veel terreinen verliest. Moet inleveren. Maar... Kun je ook een specifiek voorbeeld noemen waar je dat echt aan merkt? Nou ja, de opvoeding van de kinderen bijvoorbeeld. Ik probeer hem zoveel mogelijk bij dingen te betrekken. Dat ik wil dat hij zo volwaardig mogelijk meedraait.
Maar ja, in sommige opzichten zet de ziekte hem gewoon buitenspel. Ik bedoel, het moet wel veilig zijn. Hij kan niet meer alleen thuis zijn met de kinderen. Omdat ik gewoon niet weet hoe dat verloopt als er wat gebeurt. Ik bedoel, de kinderen zijn nog te klein om zichzelf te redden. Dus daardoor komt hij gewoon buitenspel te staan. Als ik weg ben, dan regel ik oppas terwijl hij thuis is. Ik weet wel dat ik al kavel. Ja. Ben je daar mee bezig? Nou, net zozeer van het zelf van, maar wel dat je constateert na elke keer dat je weet van we zijn weer een stapje verder. Dat is heel vervelend. Ik verneem het ook wel. Dat ik heel gauw... ik ben heel min, heel vaak. In de zin van min, van wurg, ja. En dat vind ik heel vervelend. Maar ik het net onderhouden kennen van bepaalde informatie die gewone mensen gewoon zo naar boven krijgen. En ik krijg dat dan niet meer. Ik ken even geen... Fabio, nee. maakt jou niks, maar die kende ik echt als een hele energieke En ik wil Dirk. ik wil het goed hebben. Zeg maar. Ik ben wel heel passief. Ja. En dat vind ik echt heel veel. En dan denk ik, ja, dat is dan min of meer de... Nou ja, zo gaat het verder. Dus dat is heel vervelend. En ja, ik weet wel wat het uiteindelijk Talierzeel. niet zo. Hoi. Koud, hè? Ja, het is wel heel koud buiten. Het feelt wel zeker. Ja. Ik herinner mijn vader als een hele spontane vader. Een hele vrolijke vader. Die vooral heel veel voor ons deed. Dat kan ik me nog heel goed herinneren. Hij ging bijvoorbeeld, als we dan op een zondag of zo, dan ging hij zo, als hij dan vroeg van, nou, gaan we even een stukje rijden met de jongens of zo. Nou, dan gingen we altijd een stukje met de auto rijden, zo, bijvoorbeeld naar de haven. Dan legde hij dat uit en zo. Hij wou altijd heel veel vertellen ook. En ja, het was een hele vrolijke man gewoon. Alzheimer is voor Dirk geen onbekende. In 1998 werd hij interviewd door het programma Nova. Ze maakte een reportage over Dirk zijn heid. Henk Baron. Op dat stuit is zijn heid 41 jaar oud en echt jong dementerend. Het gezin weet dan nog net dat de ziekte erfelijk wezen kan en zondje niet letten weer op haar paard commercieel. Ik weet wel dat heid in een bed lag. En nou, eerst wie dat koerde ik eruit en kon ik nog rennen en zo. Kon ik nog wel een beetje bij hem praten, dat weet ik nog wel. Maar wordt het minder waar, en dat ik wel eens echt leuk waar. Ja, die is vreselijk eigenlijk. Hij herkende ons echt net meer, zoals we dat konden scoren. Dus toen waren het oors. Toen gingen we zo sporadisch nog naar uw heid aan. Want eigenlijk wisten we uw heid toen al kwijt. Bezoek je je vader nog veel? Niet veel. Waarom niet? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk dat het, ja... Misschien wil ik het ook wel gewoon niet zien. En ik kom daar ook met een heel raar gevoel weg. En ik weet wel dat het geen excuus is om daar niet heen te gaan. Maar ja, je weet zelf wel, het is makkelijker nee zeggen. Zo van, ik heb het zo druk met huiswerk. Nee, ik kan er niet heen. Maar ik heb wel een schuldgevoel. Hoor. Als ik dacht van, nou ga ik erheen en dan ga ik er niet heen. Maar met wat voor gevoel kom je daar dan vandaan? Nou, ik ben echt kapot. Zo kun je het wel omschrijven. Ik denk dat je naast een dood echt verder kunt. Als je het dan pas echt af kunt sluiten, want het is... Ja, zo kun je het ook een beetje zien. Het is gewoon een dood end, zeg maar. Maar het lijken is er alleen nog niet. Dus op een moment komen we dat je volledig dementeren bent. Ja. Hoe zal dat dan wezen? Dan pleeg ik euthanasie. Dat houdt in dat ik
Ja, en een drankje krijg dan. En dat is het dan. Oké. Dat is wel een heftig besluit. Ja, nou ja, dat is het ik. Maar ja, ik weet wat er al je nog komen kan. En daar wil ik net in. Als Ben heb ik dat zelf ik mij maken. Nou, dat is gewoon verschrikkelijk. Ik vind het wel heel slim dat het samen maakt. Maar dit is wel mijn mogelijkheid om net zo te stellen als mijn huid. Ik bedoel, ik kan er alleen maar achter staan. Hoe je er ooit aan toe bent, weet ik natuurlijk niet. Maar ik kan hem daar alleen maar in steunen. Ik heb vanuit mijn werk ook dit soort processen wel gezien. En ja, ik vind het een mensonterend proces. Je verliest jezelf, je zeggenschap over je eigen leven. Ja, dat slaat natuurlijk nergens op. Dat wil geen mens meemaken, denk ik. En ja, de een kiest er wel voor om toch een actief euthanasietraject te lopen. En de ander zegt, nou, dat is niet voor mij weggelegd. Prima, ieder zijn keuze. Maar dit is Dirk's keuze en daar kan ik achter staan. Of het ooit uitgevoerd zal worden, is natuurlijk de vraag. Waarom? Het heeft met wilsbekwaamheid te maken. Als je niet meer wilsbekwaam bent, wordt er vaak geen euthanasie verleend, heet dat geloof ik. Ook niet als je het nu vastlegt? Nee, want iemand moet altijd kunnen zeggen dat hij moet dat kunnen bevestigen. Dus je kan 100 keer dingen op papier zetten. Maar als jij het niet meer kan bevestigen zelf, ja, dan houdt het op. En dat blijft een dilemma. Dirk is er nu heel duidelijk in. Alles staat ook op papier. Alles. En alleen hij heeft nog niet echt zijn grenzen bepaald. Maar dat hoeft ook nog niet. Alleen. Maar denk je dat hij die grenzen ooit kan bepalen? Ik denk dat je grenzen blijft verleggen. Ja. Maar op een gegeven moment weet hij misschien ook niet meer wat de grens is. Nee, maar dan is de grens dus overschreden. Dan is het dus ook überhaupt geen optie meer. Nee. Wel uit de grens in deze ziekte? Ik weet het eigenlijk nog net. Ik ben er wel over nadenken. Maar daar ben ik nog net over in. Is dat een groot dilemma? Ja. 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 Hoe belangrijk is het dat we dit op zo'n dag als vandaag filmen? Heel belangrijk. Ja, ik vind het sowieso heel belangrijk om bekendheid te geven aan deze ziekte en dan in specifiek jong dementie ook wel. Wij hebben ook altijd gezegd van we willen iets goeds uit deze situatie halen. Ik wil niet terugkijken en denken, ja, had ik maar dit of had ik maar dat. We willen niet zielig gevonden worden, maar we willen gewoon zoiets. Weet je jongens, dit overkomt ons en het kan ieder ander bij wijze van spreken ook overkomen. En laten we proberen om daar met z'n allen te kijken hoe we elkaar kunnen helpen, om maar zo te zeggen. Wat ik net ook zei, hè, van die lotgenoten en zo. En, het voornaamste voor mij is gewoon dat ik er iets goeds uit wil halen. En dat ik achteraf niet alleen maar kommer en kwel zie. Dat ik denk, nou weet je, dat hebben we toch maar gedaan. Dat is voor mij het voornaamste, ja, absoluut. En dat vind ik ook. Ja. Wij doen ook hele leuke dingen, meer dan normaal de dieren. Uurtjes, zo vol mogelijk bij elkaar wezen. En de baddenstuin bij in de buurt, om daar een oeren te wezen. En de ben ze blij dat ze binnen. En dat ben ik dan ik. Ik hoor daar hoeren. En als je mij zitten we in het leven op dit tijd. Ja. Ja, ik kijk nog wel lol, ondanks de ziekte. Ik hoop dat ik lang blijf.